Er zijn heel veel soorten glas. En het is niet alleen qua kleur, maar ook qua structuur. Je hebt het gewone vlootglas, het blanke glas, wat dan ook weer in getint glas diverse kleuren heeft. Je hebt het antiekglas, je hebt het kathedraalglas. Er zijn zo ontzettend veel soorten, maar die keuze moet je ook wel hebben. Glas en lood heeft mij altijd al geïnteresseerd. En ook door studies had ik er wel wat mee te maken. En ik wou dat gewoon ook wel leren en me daarop gaan toeleggen. Gewoon de manier waarop men vroeger vooral die gebrandschilderaden maakte. Kijk, tegenwoordig hebben we ovens die computergestuurd worden. Want het komt wel heel precies qua brandtijd en qua brandtemperatuur. Nou, en als je weet dat er ramen zijn uit 1100, gebrandschilderde fragmenten zijn er gevonden. Met die beperkte middelen die men toen had. Nou, dat vraagt alleen maar een heleboel waardering. En daar word je ook wel nieuwsgierig naar. En op die manier is het eigenlijk zo wat ontstaan. Ik kreeg op een gegeven moment te horen dat de Stichting Renaissance bezig was met de kerk in Blauwhuis. Om al het gas en lood te restaureren, opnieuw te herplaatsen en dergelijke. En daar ben ik toen naartoe gegaan. En op dat moment hadden ze nog net iemand nodig voor dat soort werk. En zo is het eigenlijk bij mij begonnen. En dat is nog bijna 25 jaar geleden. Een glazenier is iemand die zich bezighoudt met glas en lood. En met gebrandschilderd glas. Dus het maken, het restaureren, het ontwerpen van glas- en loodramen. Het zijn twee verschillende dingen. Alleen brandschilder heeft wel weer met glas en lood te maken. Gebrandschilderd glas wordt ook in een loodprofiel gevat. We zijn nu in het Blokhuispoort. Het is nu een cultureel bedrijvencentrum. Er zitten hier verschillende soorten ateliers. En dat werkt gewoon heel prettig. Ook omdat je hier met heel veel creatieve mensen werkt. Wat elkaar ook weer heel erg stimuleert. Met de nieuwe ramen, en dan wordt er eerst een ontwerp gemaakt. In samenspraak met de opdrachtgever. Dan gaan we kijken, is het haalbaar? Kan het in een loopprofiel gevat worden? Nou, aan de hand daarvan maken we een werktekening. Die werktekening die wordt op een gegeven moment schaal 1:1 gemaakt. Dan wordt de schabloon geknipt. Want je moet altijd rekening houden met de siel, de kern van het lood. Dat is 1,8 mm. Dus die moet er uitgeknipt worden. De schabloon die je dan overhoudt, dat is je glasmaat. Nou, dan ga je dat glas snijden. En vervolgens ga je het hele paneel in het lood vatten. Hoe word je dat? Je moet er toch een bepaalde passie voor hebben. Je moet het mooi vinden. Je moet geduldig zijn. En het moet je aanspreken. Ik heb het dan geleerd bij Stichting Renaissance. Daar heb ik het van een oud-collega geleerd en van een katholieke broeder, broeder Aquino uit Wolvenga. En dat was een man die toch wel open stond om ook zijn kennis over te brengen. Wat bij de meeste glazeniers niet het geval is.
is toch een heel besloten wereldje. Heel veel mensen denken van, ik heb het zelf moeten uitzoeken, zoek jij het ook maar zelf uit. Ja, ik ben er ook vrij open in, hoor. Als die mensen komen, ik wil ze alles wel vertellen hoe het werkt en hoe het gedaan moet worden. Ik heb er zelf geen probleem mee. Je kan je eens een keer snijden, maar dat komt praktisch niet meer voor, hoor. Nee. Je weet hoe je met glas om moet gaan, dus dat valt wel mee. Soms wil het wel eens dat je een plaatje glas ergens weg moet halen en dat er een punt op zit die dan even je vinger prikt. Nou, dat is vaak het enigste. Maar echt grote ongelukken of zo met glas heb ik niet gehad. Kijk, men kon vroeger kleine stukken glas maken, maar men had vrij grote vensters. Nou, daar is een oplossing voor bedacht door dat glas in een loodprofiel te vatten, waardoor je dus een vrij groot venster dicht kon maken met glas. Het waren ook vaak rechthoekige raampjes die gebruikt werden. En later is dat brandschilderen erbij gekomen om dus echt voorstellingen op de ramen te maken. In katholieke kerken heb je heel veel gebrandschilderde ramen die dus alle voorstellingen uit de Bijbel weergeven. Mensen konden vroeger ook vaak niet lezen, maar konden toch de ramen bekijken en daar hun voorstellingen uit halen. Het is een raam wat ik in opdracht maak van opdrachtgever. Het moet gaan voorstellen een vrouw die herinneringen ophaalt uit een boek. En dat heeft voor die opdrachtgever een hele grote betekenis. En daar hebben we samen dus ook lang over gesproken van hoe gaan we dit in een vorm gieten. Het is een bepaalde techniek om een glas- en loodraam in elkaar te zetten. Het is ook niet klakkeloos in elkaar zetten. Er moet wel een beetje stevigheid door het loodprofiel in gemaakt worden. Hier ben je 4 dagen mee bezig. 4 complete dagen. Het vraagt heel veel voorwerk. Hè? Het is het tekenen, het glasnijden, dat soort dingen. Waar heel veel tijd in gaat zitten. Nou ja, en dan ben je op een gegeven moment zover dat het in het lood gezet kan worden. Nou, daar ben je meer dan een halve dag mee bezig. Nee, ik heb geen leerlingen. Ik werk helemaal alleen. En dat heeft er ook mee te maken dat het ontzettend veel tijd kost om mensen op te leiden. En mensen denken vaak dat ze met een paar maanden het hele vak al beheersen. Ik heb dat in het verleden wel eens een keer meegemaakt. En na 2 maanden zegt iemand, nou, nu kan ik het wel. Terwijl ik doe dit nu bijna 25 jaar en ik leer nog iedere dag. Vooral met het gebrandschilderde glas. De verven die gebruikt worden zijn wel veranderd, omdat er andere pigmenten zijn toegevoegd. Maar het principe is nog steeds hetzelfde. Je beschildert het glas, het wordt in de oven ingebrand en het vormt één geheel met het glas, de verf. En dat principe is gewoon hetzelfde gebleven. Het loodprofiel is in de loop der eeuwen ook wel iets veranderd, maar het principe blijft gewoon hetzelfde.
Café de Bak is een poosje overgenomen door 2 mensen van Carex. En ik vond het wel leuk om daar een gebrandschilderd raampje voor aan te bieden. De grotere opdrachten komen toch bij aannemers, schildersbedrijven, monumentenzorg en dat soort instellingen weg. Ruim 80% is wel restauratiewerk, hoor. Het moet bijna precies zo zijn. Ik vind, je mag een restauratie altijd wel kunnen zien. Alleen het moet niet te veel opvallen. Ik vind dat als daar een heel klein kleurverschil in zit, vind ik dat niet storend. Je hoeft dan niet te pretenderen van, ik heb hem exact weer zo gemaakt. Je hebt hem gerestaureerd, zo goed mogelijk. En een restauratie mag in mijn ogen wel zichtbaar zijn. Je moet wel verstand hebben van kunstgeschiedenis, ja. Heel veel boeken lezen en aan de hand van de informatie die je dan invindt, dingen gaan uitproberen in je atelier. Van, werkt het zo? Kan het op die manier? Hoe deed men het vroeger? En dat maakt het ook wel heel interessant. Het doet mij heel veel als ik weer een gebrandschilderd raam opnieuw gerestaureerd heb. En het hangt weer op de plaats waar het behoort te hangen. En het is weer helemaal compleet. Ja, dan geef je dat toch een heel goed gevoel. Maar ook met nieuwe ontwerpen. Je begint met een ontwerp. En als het raam dan helemaal klaar is, ja, dan geef je dat ook een heel goed gevoel. Je hebt er heel veel plezier aan kunnen beleven. Ik kan dit werk heel lang door blijven doen natuurlijk. Ook omdat je plezier in het werk hebt en het is lichamelijk niet zwaar werk. Dus je kan heel lang creatief bezig blijven. Ik vind het wel een vorm van kunst, ja. Het overleeft mij, sowieso. Hey, Gerard. Hoi. Nog gefeliciteerd met de opening van het café hier in de Blokhuispoort. Dankjewel. En ik had een kleinigheidje voor jullie gemaakt voor het café. Oh, wat gaaf. Ja? Super. Ik hoop dat je het leuk vindt. Ja, prachtig. Ja? Brandschilderd? Ja, is gebrandschilderd. Eerst schilderen en toen in de oven erin gebrand. En toen helemaal in het lood gezet. Dus, Heel mooi. Krijgt een mooi plekje. ja? Ja, dankjewel. Nou, dag, mevrouw Werkhoven. Een glas en looppaneel. Ja. Dank u. Voor mij zie ik de toekomst wel goed. Er is genoeg werk. Dus ja, ik zit er niet zo over in.